Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Cornelia, Romke en ik moeten wachten voor de bregen. Romke shot haast neert, springt van de fiets en shot dan wat moois. Ja. Tomke mandje altijd blier, Tomke meiding krulint heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. De bregen. Het is warm. Tomke boort het met een boordje in een tobbe met wetter. Hoe de tobbe leidt een plankje. Dat is de bregen. Wat doe je, Tomke? Ik vaar de boord onder de bregen terug. Oh, maar ik de breg omheen dan? Oh ja, dat de bregen maar hiepen. Tomke vat het boordje eronder terug. Kleer, de breg ik je vertel. Er is maar hier boord. Hey, Tomke en Romke. Voor je met mij een eindje te fietsen? Ja, dat willen Tomke en Romke wel. Cornelia stapt op haar fiets. Romke moet in het kwarken achterop. Tomke mij op zijn eigen fietsje, met het hege vlagje onder de achterkant. Mooi nice bij fietsen, Tomke. En koertuutje. Maar we aast de bocht om, Cornelia? Ja, stek die rug toch maar uit. Daar weet elke keer werd wij heen gaan. Dat ken ik wel, hè? Schubber! Romke stekt zijn jochterpoortje uit. Top is het een knappe hoen, Romke. Cornelia? Wat uitje, Tomke? Cornelia, ik zag een peel met een reet lucht. Het knippert. Wat is dat? En waarom stop je alle auto's en fietsen nou? Wij binnen bij de bregen, Tomke. En dat rede lucht zei, pas op, net verder gaan. Nee, wat doe je ploffen wie in het wetter? Ja, Zo, de beam giet ik al omleeg. Wat doet dat, Cornelia? dat toch de bregen wachten. In dat hokje. Maar gauw voor de BM stopje, Tomke. Tomke en Cornelia stappen van de fiets en wachten voor de slagbeam. Ik wil uit het kwarken. Ik geneerd. Mooi zitten blijven, Romke. Dan kun je net losrennen. Dan kun je wel in het wetter vallen. De bregenwachter truwt op een knop en stadig giet de breg omheen. Een zielboord begint te varen. Wat een grote boord, Cornelia. Ken die wel door de bregen? Ja, maar ja. Zeg maar. Romke zit leuk in zijn korken. Hij wil die mooie grote boord action. Tomke mij de boord wel zien. En ik net. Dat is net eerlijk. Ik kan wel losrennen hier. Ik pas hier goed op. Ik wip lekker uit het koerkewei. Het hoentje shot naar Tomke en naar Cornelia. Die sjog alleen maar naar de boord die trot de bregen vat. En dan, hup, springt Romke op het dik. Hier zeg ik echt niet. Wacht je. Ik sloep onder de peer terug. Dan ken ik die grote boord ik zien. Romke giet heel dicht bij de poortjes naar de ranen. Woef. Ja, daar schutte de grote boord al. Er zitten een vrouw en een man op een boord. En wat shot hij daar nog meer? Een hoentje. Een heel leef liets hoentje, maar een strikje in het hier. Oh, wat een lief hoentje. Die wil ik wel een slikje, ja. Romke denkt net nee. De boord met het hoentje is haast door de bregen. Romke doet de eigen dicht. Ja. Hey, Romke. Romke! Pas op. Romke net aan! Maar Romke jet het al niet meer. Hij springt naar onderen. Zijn stutje wappert op wien. Maar een plof komt er op het dek van de boorddel. Huh? Hey! Cornelia, help! Romke is in het wetter sprong. Haast versoept er. Nee, Tomke. Ik denk net dat Romke in het wetter leidt. Zeg maar. Cornelia wies naar de boord die nou helemaal door de bregen is.
En waar zitten daar stieft in elkaar aan op het dek? Romke en het hoensje met het strekje in het hier. Oh, daar is die grutte togen niet al. Ik denk dat er een vriendinnetje van had, Tomke. Komt Romke nou nooit weer waarom bij u? Cornelia. Hij vat mij de boot voort. Romke. Tomke begint te gaan. Hij wil zijn hoenenvreundje net missen. Ik denk dat de boot naar de kant keert, Tomke. Nog even wachten, dan kunnen wij over de bregen. De bregenwachter liet de breg per zakje en even letter giet de slag bij hem omheen en ging de jochten uit. Cornelia en Tomke fietsen gauw over de bregen heen. Ik zet de boot al, Cornelia. De man maakt het hem krek vast, gewoon een pjeltje. Wat een getoch om zo'n stout hoensje. Romke, kom nou gauw maar naar huis. We kunnen die net missen. Romke? Oh, wat haast al? Romke zit op het dek. Hij is zo wit als sneeuw om een snuit. En zijn eerkes hing je slop. Ik ben zo misselijk. Misselijk? Hoe kan dat nou? Best toch ziek? Ik ben misselijk van het varen. Ik weet al was toch haast. Du bist zeeziek. Nou, kom maar. Dan zet ik die weer in het korken. En dan geef ik gauw naar huis. Naar die warme koer. Een kwartierke letter leidt Romke lekker onder zijn tekkentje in zijn koer. Hij wil neer weer varen op een boot. Maar hij moet nog wel hield iets om dat leven hoensje denken. Zou er een beetje verliefd wezen? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Het wetter. Wetter, waar komt het wetter waar? Dat komt uit de kraan. We drinken het en we waschen het en we douchen er maar. Ik ben klaar. Is het nou die? Ja. Marieke maakt haar kemmeke opromje van haar mem. En Pier zal haar helpen. Maar als ze kleer binnen, weet ik net of mem daar nou zo blij mee is. Oh, Romke. Ah. Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch hartstikke we klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Opromje. Marieke had jermen vol verklaaierskwot naar haar kamerke sleept. Jurken en bloesjes van haar mem, jassen, watjes, skwon, taskes, neem maar op. Het hele kamerke luidt er vol mooi. Pier en Marieke struinen er tussenom. Mij dit wel van je, mem? Weet ik net. Als hij me net de volle waai maatje. Ik haal alleen mijn vrouwenskleren. In het niet. Vind ik wel leuk. Hey Pier, look dan het regenjurkje zo aan. Dan neem ik deze beppenjurk. Ja. Dan kunnen wij als 2 deftige wiefjes op reis. Hartstikke een koffer. Jawel. In de kast op is met mijn kamer zit wel in. En een paraplu. Ja, wel treien. Haal je weer echt nog wat stwal? Dan maak je weer een trui van.
Of een restaurant. We moeten ook even kopjes ha en borden en en een pannen. Oké. Had je mem ook een spiegel op haar kamer? Ja, vanzelfs. Een hele grutten. Maar dan moest me wel even helpen te sjouwen. En ze kwam mij heen gehakken? Wat zie je beer? Een kwartier later kon de door van Marieke haar kamerke haast net meer dicht. Zo volle goed haar ze ongesleept. Ze zullen krek als deftige dames op reis als Marieke haar mem komt. Oh nee, wat een binde! Oh, hoe krijg je me voor elkaar? Marieke, wat mat dit alle jaren? Wat ben dit nou weer van nu weer een fratsen? Ja, wie gaan op reis? Op reis, waarheen? Nou, naar Amsterdam of zo. Saberen. Dat vind je leuk. Nou, ik vind dit net leuk meer. Nou kist die de skonkel wel brekken. Dan voort maar die troep. Wat? Ja, oprom je alles. Nou, dadelijk. Dit wil ik zo net leien. Je koen wil net wies wezen. Maar je wie eerst net even naar Amsterdam? Daarom je weer daarna alles wel op. Marieke? Het is mijn eigen kamer. Precies. Daarom, krek. Ik toch het net. Elk zwargertje voor zijn eigen kamer. En dan maken ze die kamer nou netjes. Daar hast die wel jet. En Pier kan die wel even helpen. Je had de hele middag wel werk om alles weer om kant te krijgen. Oh, nou, avanceren. En ik kom haast te sjen. Doei. Jammer. Maar wie in de krek zo leuk dwaande. Ja, stom. Nou, look die jurk maar weer uit. Ben maar erheen. Nou, is met mijn kamer. Gooi hem daar maar op het bed. En al die jas nek maar. En deze taskers? Ik. Oké. Wij komen die hier borstels bij. En dat lippenstift wordt. Ik vond eens met mijn kamer. Zet het maar terug door. Denk erom, je komt echt nog een ladingskwam. Ik weet net mijn wedstrijd, ja? Dan zou maar. En zo giet het maar terug. Pier en Marieke sjouwen haast alles naar de kamer van Marieke haar mem. Als die naar een jaloere weer boppen komt, is het kamerke van Marieke weer netjes oprijden. Nou, dat liek het er maar op. Zo maak het leien. Nou, ik kan net oorzissen als dat hij hem handig dien. Heel handig. En alles werd de plak? Ja. Zo goed mogelijk. De stift naar keramilatie dien. En de knuffels hier op bed. Dat mag wel nou? Ja, vanzelfs. Nou, mooi zo. Toen had die bureau ook nog oprommen, zag ik. Ja, ik ga al die boekjes en die doos met puzzels ook maar oprommen. En de vogelkooi ik. Dat dacht ik dan niet met mij. Waar was die litten dan? Die heb ik mem cadeau dien. Mijn mem wil haar. Oh, nee, hè. Die wil ik net op mijn kamer ha. Bah, dat vieze ding. Nou, kom maar mooi. Dan sjouwen wij die dadelijk naar onderen ta. Hè? Die maar wel voort. Ik ga geen tijd meer. Ik moet naar huis. Wij moeten eten. Nou, maar gauw naar hoe staat dan? Marieke en ik redden er wel mee. Bedankt, hè, dat je zo goed geholpen hast. Niks te danken. Graag gedaan. Doei. Hoi. Doeg. Wat krijgen we nou? Ik zei de door van mijn kamer net iepen. Marieke, help eens even. Ik kon wat voorlezen. Oh, nee. Wat ga je nou dien? Mijn kamer oprommen. Marieke, hel je als de blinder die rotzooi je waai. Nee, dit is met mijn kamer. Maar dit is die rommel. Nee, hè? Het is al je voor mem. Dus... Marieke, haar mem, lit haar bovenop de berg rommelzakje. Oh, nee. Ze slacht de hand voor het gezicht en ze zuchtte Jip. Oh, ik ben het er net mooi eens. Ah, memke. Rom je het me gauw op. Werk je van niet. Wij winnen er tenminste samen kleer mee. En met het zijn... Els rom het zijn eigen kamer op. Oh, nee. Hoi. Ja. Laten we hier zitten. De zitten. De zitten. De zitten. Ik drank op het zitten. En nog
als je verkeerd. Drak op z'n stritten. En nog als je verkeerd. Schilf, daar staat nog een hoen. Die heb je en meneer. Ja. Sjorut, daar komt alweer een auto. Sjorut, daar komt alweer een bus. Sjorut, nou binder wet we fietsen. Veilig naar de orenkant. Veilig naar de orenkant. Is een hele klus. Sjorut, daar komt alweer een auto. Sjorut, daar komt alweer een bus. Sjorut, nou binder wet we fietsen. Veilig naar de orenkant. Veilig naar de orenkant. Is een hele klus. Is een hele klus. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.